een bondje, een krapkeslooi, een aardbeike. En wij kunnen allemaal nog meer in uw tuin zetten en een erpel. En dat deden we vroeger allemaal. En ons oma die wekte ook nog heel veel. En nou is hier vandaag aan de spoorzone in het Depree-gebouw in de Lange Nieuwstraat een congres. En dat congres dat heet Slooi, Mejaai, Mejeun, Mejerpel. En dat gaat over stadsboeren. Boeren in de stad, dat kunt u en dat kan ik. En we kunnen het allemaal. En we gaan eens luisteren wat het opbrengt. Wat we vooral willen doen met deze dag is een duurzame samenkomst bewerkstelligen. Dus het is onze intentie met alle mensen die het hebben mogelijk gemaakt vandaag om een duurzaam initiatief te starten. Dus we stoppen niet na vandaag. En dit is een eerste stap om al jullie ideeën over stadslandbouw geïnventariseerd te krijgen. Dus we hebben ook gezegd dat we na deze dag ook al een vervolg willen geven. Dus de mensen die het leuk vinden om een vervolg te geven aan vandaag, kunnen zich op een later tijdstip voor de masterclass Stadslandbouw in gaan schrijven. Die zal plaatsvinden in oktober in de Week van de Smaak. Mevrouw van Kempen, u bent van het bedrijf In Beeld. Wat is dat voor een bedrijf? Nou, het is begonnen als grafisch vormgeefbureau. En op dit moment breng ik eigenlijk met name stadslandbouwinitiatieven in beeld. En daarom bent u vandaag hier ook bij het in beeld brengen van boeren in de stad, als ik het zo mag noemen. Ja, absoluut. We hebben het met een 5-6-tal organisaties heel belangrijk gevonden om onze krachten te bundelen. Onze initiatieven en inspiratie. En hebben besloten om de Dag van de Stadslandbouw in Tilburg te organiseren. De meeste aandacht wil ik eigenlijk geven aan Kindertuin Het Beloofde Land in Jeruzalem. Daar heb ik ook een heel aantal foto's van. Die gaan we zo direct zien. Aan de hand van die foto's kan ik dingen vertellen. En heb ik ook graag wat vragen van jullie komen. En eigenlijk zou ik ze willen beginnen met de vragen van, jullie zitten hier nou met z'n twaalfen. Wie van jullie is op de een of andere manier betrokken bij stadslandbouw op dit moment? Is dat in vrije tijd en wie doet dat beroepsmatig? U volgde de workshop Boer in eigen stad. En? Ja, dat was heel leuk. Heeft een vrouw verteld over de aanleg van een buurtmoestuin. In de wijk Jeruzalem, hier in Tilburg. Heeft verteld hoe ze dat heeft gedaan. En ze wilde juist kinderen enthousiast krijgen voor tuinieren. Voor het eten van eigen producten uit de tuin. Uw hart klopt voor de landbouw in de stad. Ja. Hoe komt dat toch? Nou ja, ik denk dat ik een paar jaar geleden werd gegrepen door de essentie van voedsel eigenlijk in de stad. En dat we daar ons niet zo heel bewust van zijn hoe afhankelijk wij van import zijn van voedsel. En daarnaast woon ik 4 maanden per jaar hier in Tilburg en 8 maanden per jaar sinds kort in Kaapstad. Daar doen we veel aan stadslandbouw. En met name daar in de townships is het zo ontzettend hard nodig dat mensen zelf hun voedsel leren te verbouwen en gezond leren eten. En het ook leuk vinden om te doen. En toen dacht ik van nou, nu heb ik mijn muze gevonden en nu kan ik het in beeld gaan zetten. Kan ik mijn talenten verbinden met dat wat ik belangrijk vind in de wereld. En de mensen die ik ontmoet, die passen daar precies in. Dus dat is heel fijn om te doen. Hoe gaat het er hier uitzien in Tilburg? We staan nu op de spoorzone met de Stadsheer op de achtergrond. Ja. Dus bovenop de Stadsheer misschien een tuintje? Ja, ik weet niet of dat misschien te hoog is of te winderig. Maar ik weet dat er ideeën zijn om een bijentuin op het museum, het natuurmuseum aan te leggen bijvoorbeeld. Er is al een stadstuin op de bibliotheek. Er zijn al een aantal groene daken in Tilburg. Het plaatje eigenlijk van de voorpagina van onze folder, waarop de oude linde weer terug is op de heuvel, waarbij jong en oud en voor elke cultuur een plekje is, dat er fruitbomen weer op de heuvel staan en dat er schapen grazen en een koe. Dat zou ons ideaalbeeld zijn. En dan natuurlijk ook dat eigenlijk alle verticale ruimtes in de stad die we rijk zijn, dat daar kiwis tegen aangroeien en klimfruit en dat het meteen een natuurlijke airconditioning is voor die steden en voor de gebouwen en dat het gewoon een hele fijne stad wordt, een groene plek om in te wonen en elkaar te ontmoeten. Wordt Tilburg nu echt een stad voor stadslandbouw? Er zijn verschrikkelijk veel initiatieven, er zijn er veel gehoord op deze congresdag en aan de organisatie. Nou, daar zal het niet aan liggen, want alle congresgangers die krijgen als ze weggaan een tomatenplantje. Nou, daar kunnen we mee vooruit. We beginnen daarmee.